Welkom bij alweer de derde vlog op weg naar het WK. En today, matchday. They see us rolling. We zijn op weg naar Nunspeet. Hier zal de selectiedag verreden worden. Er zal nog een tweede selectiedag volgen en dan volgt er uitslag. Nog even de finishing touch. Capje poetsen. Capje op het hoofd. En daar gaan we. De spanning is werkelijk om te snijden. Je kunt een speld horen vallen. En dan is het moment daar. Nu moet het gebeuren. Komen we aan. Ja, goed. Ja, goed. Nou, en dan zijn de 5 minuten voorbij. Al het werk geïnvesteerd in deze 5 minuten. Maar we zijn super tevreden. De lang verwachte uitslag wordt per mail verzonden. Tja, het is soms inherent aan de paardensport. Overwinningen gaan gepaard met teleurstellingen. En ooit werden mij de wijze woorden gezegd. Hij gaat altijd weer met jou mee naar huis en gaat lekker in zijn box. Gouverneur! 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 We zijn niet door! Nee, we zijn niet door!
Wij willen iedereen bedanken voor het kijken en voor ieder geniet op je eigen unieke manier van je zwarte parel. En wij wensen Henny Roffel onwijs veel succes toe.